Zo'n 1 maart gelden in de Nederlandse rechtbanken nieuwe regels voor de media. Ze moeten haast alles wat in de rechtbank gebeurt opgenomen worden of rechtstreeks uitstuurd. Toch zal dat in de zaak Vaartza net gebeuren. Het verzoek van Omroep Friesland voor live-registratie is afgewezen. Tijdens de behandeling staat de schending van de lichamelijke integriteit van het slachtoffer Marianne Vaatstra centraal. Dat betekent dat intieme delen van haar lichaam onderwerp van bespreking zijn. Marianne Vaatstra was destijds een meisje van 16 jaar. En meisjes van 16 jaar willen niet dat dat soort dingen gedeeld worden via de televisie met een heel groot publiek. En dat is de reden, uit respect voor het slachtoffer, dat het verzoek is afgewezen. Boven dat had Jasper S. bezwier maken. De verdachte had zijn dat hij zijn moeder horen zal als zijn woorden op radio en televisie komen. Dat zou net goed wezen voor het proces. Voor de rechter is het namelijk tegenwichtig dat Jasper S. vertelt wat er al gebeurd is en wat hij dien had. In deze zaak zal de waarheid moeten worden onderzocht. Wat is er gebeurd? Door wie is dat gebeurd? Dat zal besproken moeten worden. Als een verdachte dan geen verklaring aflegt, dan belemmert dat het onderzoek in de zaak. Er worden na weekend nog meer journalisten verwachten als een man alleen bij de proforma-zitting. Een tal familieleden zullen een slachtofferverklaring voorlezen. De hele rechtbank is gereserveerd voor de zaak Vaatstra. Er is een aparte zaal voor de pers en er zijn 2 extra zalen voor het publiek. Het publiek kan in die zalen de behandeling van de zaak via monitor meemaken. En moet ze haar daarvoor opjan of kan ze gewoon komen? Het publiek kan gewoon komen en dan geldt, ja, wie het eerst komt, heeft het eerst plek. En als er geen plek meer is, dan houdt het op. Verwacht je een soort belangstelling van mensen die er toch bij wezen willen? Er wordt wel veel belangstelling verwacht, ja.